Het CDA gaat op 17 juni tijdens een Kamerdebat vragen stellen over de Haagse tandarts Tiel aan minister Schippers van Volksgezondheid. De partij wil weten hoe het staat met de internationale lijst van malafide zorgverleners. De tandarts heeft in Nederland een spoor van geruïneerde gebitten en te hoge rekeningen achtergelaten. In Duitsland is hij begin jaren 90 voor dezelfde feiten uit zijn ambt gezet. Duizenden vrouwen tussen de 18 en 42 jaar krijgen deze week een brief van de gemeente waarin ze worden uitgenodigd voor het kinderwensspreekuur. In het buitenland is zo'n spreekuur normaal, maar hier is het nieuw. Het idee is dat er door meer begeleiding minder baby's rond de geboorte overlijden. Wijnliefhebber Tigo Vermeulen heeft plannen voor een wijngaard in het Haagse Laakkwartier. De Haagse Stadswijngaard moet tussen de brandweerkazerne en het Hildebrandsplein komen. De gemeente is enthousiast. Vermeulen is nu op zoek naar investeerders.